Als volkeren, als broeders en zusters, naast elkaar mogen leven, naast elkaar mogen arbeiden en naast elkaar inderdaad kunnen ontplooien en de ontplooiingskansen kunnen aangrijpen om voor onszelf, maar ook voor dit land, het beste voor te brengen. Ja. U heeft een hele mooie uiteenzetting gegeven ook, hoe u het toen ervaren heeft als jongere. Nu bent u zelf politicus. Als we luisteren naar de geluiden uit het veld, uit de samenleving, zeker op rond deze dag. Sommige mensen vinden dat het geen reden is vandaag om feest te vieren. Want ze zeggen, anderen zeggen dat politici over het algemeen een verscheuren konden. Hoe kijkt u daar tegenaan? Meneer Lachman heeft in 1969 aangegeven dat onvoorbereide onafhankelijkheid kan leiden tot binnenlandse slavernij. Dat heeft meneer Lachman gezegd in 1969. En het was een man die heel ver zag. En in de vraagstelling van u zie ik meneer Lachman nog. Waar hij gewaarschuwd heeft. En we zijn nogmaals al onafhankelijk. We moeten naast elkaar leven, moeten met elkaar leven, moeten werken aan, de ontwikkeling van dit land. Wanneer toen, ik verwijt niet, maar wanneer we de zaak beter hadden voorbereid, hadden we misschien in 1980 de coup niet gehad. Het kan. Wanneer we niet arrogant waren politiek in die tijd, dan zouden we de coup misschien niet hebben gehad. Gisteren heeft de politiebond actie aangekondigd. En de regering kon zich ook arrogant gaan opstellen van het gaat om recruten, laat die mensen maar. Maar dat heeft de regering niet gedaan. De regering heeft wijsheid getoond door met die jongens, met die Surinamers in communicatie te treden. En men is tot een vergelijk gekomen. En dankzij de interventie van de vice-president na afstemming met de president, dat die communicatie heeft plaatsgevonden. En dat zijn momenten en dat zijn voorbeelden. Hoe wij zaken moeten doen in dit land om te voorkomen dat wij ons met ons handelen als politici, met ons emotie als politici, met ons drang naar macht als politici, dit land en dit volk verscheuren. Dat mag nooit gebeuren. Wij hebben opdracht aanvaard en dat geeft onze grondwet ook aan. Al wat goed is te betrachten, dat geeft aan ons land waarde. Elke Surinamer, maar meer nog politici die in de voorhoede staan, aan de ontwikkeling van dit land, om een bijdrage en richting te geven aan de ontwikkeling van het land, moeten alle regels en alle woorden van ons volkslied goed ter harte nemen. Dit land is niet van mij, dit land is niet van u, dit land is van ons allemaal. En iedereen moet een bijdrage leveren dat dit land inderdaad van ons allen blijft. Prachtige boodschap. Mag ik u heel hartelijk feliciteren nogmaals en een hele prachtige dag toewensen. Dank u wel. De heer Mahinder Yogi van de VHP, waarnemend fractieleider van de VHP. Inmiddels zie ik mevrouw Harriet Ramdien, ook prachtig gekleed in de buurt staan. Dank u wel, dank u wel. Gefeliciteerd met de dag. Dank je wel, jij ook. En een bezinningsvolle dag eigenlijk, hè, voor ons allemaal. Ja. Waarom zegt u een bezinningsvolle dag? Kijk. Wij moeten onafhankelijk worden. Onafhankelijkheid is nodig. Waarom? Je moet op een keertje zelfstandig als land kunnen worden. Je moet je eigen huishouding een keer kunnen draaien. Als volk moet je een keer tegen jezelf kunnen zeggen, wij zijn een natie op zichzelf. Maar als we de afgelopen 45 jaar kijken, dan zeg ik, we hebben het doel niet bereikt. Dit is niet om het praten dat ik zeg, maar ga even na. Ga de geschiedenis na en dan kijk je waar we vandaag staan. Anno 2020, 45 jaar later, we zijn 45 jaar oud. De baby's van toen zijn nu 45 jaar oud. Hebben wij bereikt wat wij wilden? Dan zeg ik, heel klein beetje. Als mensen nu aan mij vragen, mevrouw Ramdien, hebben we natievorming? Dan zeg ik, we zijn op weg naartoe, maar we zijn daar niet. Waarom? Omdat je die rassensentimenten nog steeds ziet. En ik kan me niet voorstellen dat wij in een mooi land, waar dit land van ons allemaal zijn, het is niet van jou, het is niet van mij, het is van ons allemaal, dat we nog steeds haat zaaien onder elkaar. En dat is een van de punten die me na 45 jaar nog zorgen baart. Die sentimenten, die etnische sentimenten, dat is wat mij zorgen baart. En iets wat ik niet verwacht had, dat we na 45 jaar in een financieel, economische diepe dal zouden bevinden. Laten we het tegen elkaar zeggen, het is zo.
Het land heeft geen geld. Wij hebben alle belangrijke bedrijven, alle belangrijke sectoren van waar wij inkomen kunnen krijgen om dit land op te krikken, is op dit moment verpand. We moeten de dingen zeggen zoals ze zijn. En dat vind ik jammer. Maar, ik zeg tegen mezelf, er is hoop. Wij moeten, dat is het belangrijkste in een mensleven, geef het niet op. Het moment dat je de strijd opgeeft, dan ben je verloren. Laten we de strijd voortzetten. We hebben een andere regering nu, we hebben een nieuwe regering die enkele maanden zit. Er zijn een heleboel zaken waarvoor men nog niet tevreden is. Maar laten we niet opgeven. We zijn op de weg naar iets goeds en we gaan er naartoe komen. En hoe komen we? Samen. Ja, ik ga u toch nog één vraag stellen voordat ik u weer naar binnen laat gaan. Ja. U heeft het gehad eigenlijk over de rassensentimenten dat heel vaak opspeelt tegenwoordig. Ja. Ik stelde dezelfde vraag aan meneer Yogi. Een van de kritieken die we vooral in deze tijd veel horen is dat de politiek ons land verscheurt. Ja. Hoe staat u daar tegenover? En daarom heb ik, zonder dat u mij gevraagd hebt, heb ik dat gebracht. Omdat het me zorgen baart. Het baart me zorgen dat zoiets gebeurt. Het mag niet. Dit land, wij hebben altijd gepredikt. Leven met een moskee en een synagoge naast elkaar. En wat zien we vandaag? Zijn die zaken allemaal bij woorden gebleven? Wat moeten we niet in werkelijkheid zeggen? Wanneer komen we zover om dat werkelijk in daden om te zetten? Het wordt hoog tijd. Het is een andere generatie. Het is niet een generatie van 45 jaar terug. We zijn 45 jaar verder. En als wij ouderen het door blijven doen, wanneer gaan we de jongeren leren om die liefde, die eenheid op te bouwen? Daar ontbreekt het. En er is een heel groot stuk werk voor de politici. Voor de tempels, voor de moskeeën, voor de voetkundigen. Voor ons allemaal. Daarom zeg ik voor ons allemaal. Laten we eraan gaan werken om die eenheid te brengen. Geweldig. Mag ik u heel hartelijk danken en u een hele mooie dag toe. Ja, ook voor u en voor elke Surinamer. Dank u wel. Dank u wel. En zo hebben we gehoord mevrouw Harriet Ramdien van de VHP. En daar zie ik de prachtige geklede mevrouw Patricia Etnel van de NPS. Me fristeri na nga di moe misi. Krantangi ook tu moe misi me fristeri na nga di na nga ala strana man nga strana uma me fristeri na nga 45 jaar onafhankelijkheid. Srefidentie. Mevrouw Etnel, waar moeten we volgens u bij stilstaan vandaag? Kijk, 45 jaar, er is zoveel gebeurd in die 45 jaar. Maar het allerbelangrijkste is dat wij in die 45 jaar die onafhankelijkheid moeten vieren. En ervoor moeten zorgen dat ondanks alles, ondanks de minder mooie momenten, ondanks... We moeten een beetje schuiven. Oh, ja. We schuiven gewoon een beetje. Ja, alles ja. Ja, dus om terug te gaan, waar we stil moeten staan, is dat ondanks de minder mooie momenten die we in die 45 jaar hebben meegemaakt, dat we 45 jaar staan in die onafhankelijkheid. Dat wil zeggen, dat moeten we koesteren. Die mooie momenten hebben ons sterker gemaakt. Die minder mooie momenten hebben ons die wijsheid gegeven. En natuurlijk, we moeten verder gaan. We hebben die onafhankelijkheid gehad op 25 november 1975. En zoals Wijlen Aaron toen het zei, het is ons grondgebied. Wij moeten er iets van maken, Ukumba Teberija. En dat geeft aan dat wat er ook gebeurt, Suriname is van ons. Wij zijn Surinamers en we moeten het met heel ons hart koesteren. Dus we gaan verder op weg naar meer, 100 jaar en meer. En natuurlijk... er is nog een lange weg te gaan als het gaat om echt die natievorming zoals dat was geproclameerd op 25 november 1975. Maar we zijn als samenleving, zijn we één. En soms kunnen er momenten zijn waar je zegt van oké, we krijgen de downs, maar we gaan door. We gaan door. Ik feliciteer u en ik wens u een prachtige dag. Dank u wel. De boodschap van mevrouw Patricia Etnel van de NPS op deze Srefidentiedag. En sluit gelijk aan, ik ben uw naam even kwijt. Goedemorgen. De Chinese ambassadeur. Hoe gaat het met u? I am the Chinese ambassador. Yes. How are you? Good morning. Fine, I'm very fine. What is the message you brought today for the Surinamese people on this special day? Oh, it's the we are so happy to see the to celebrate together with the people of Suriname on the 45th anniversary of the independence of Suriname.
on behalf of the President Xi Jinping. And he also sent a letter of congratulation to President Santoki, congratulating this important day for Suriname. And China and Suriname are true friends. We work together, we expect together, we are going to make more contributions by our hard work to further promote the relations between our two countries. And also Foreign Minister, Mr. Wang Yi, also sent a letter to Mr. Ramdin, Foreign Minister of Foreign Affairs of Suriname, on this important occasion. So we, China, attaches great importance to our relations. We want to further promote and strengthen this strategic cooperative partnership. So once again, congratulations to the people of Suriname. Congratulations to the government of Suriname. Ambassadeur van de Volksrepubliek China, die vandaag ook hier aanwezig is. En daar zien we de fractieleider van de VHP, de Aziz Kumar Gayadin. Van harte gefeliciteerd met het. Ja, ook jullie, ook de kijkers, luisteraars, ieder Suriname gefeliciteerd. Waar staan we bij stil volgens u vandaag, meneer Gayadin? Nou, ik denk dat we een nieuw tijdperk ingaan waarbij wij hebben meegemaakt dat 45 jaar... we met vallen en opstaan getracht hebben. Maar dat we een nieuw tijdperk moeten ingaan. Waarbij wij als vredelievend, samenwerkend, samenleving. Voor die ontwikkelingen, die kansen moeten we aangrijpen om die ontwikkeling te brengen. En het zit erin. Niet zomaar hebben wij van de VHP altijd gezegd, we zitten. Het gaat komen. Alleen moet er vertrouwen en... kracht ingezet worden door de samenleving gezamenlijk. En dat wat ons scheidt, meer achterwege laten en wat ons bindt, dat naar voren halen, omdat wij enorme potentie hebben en we kunnen iets goeds van dit land maken. Jong natie, maar het kan voor Suriname, kunnen we glorietijden tegemoet gaan. Ja. U zegt dat wat ons scheidt, en ik heb eerder gesprekken gehad ook met uw collega parlementariërs van uw fractie, en dat wordt steeds aangehaald. En ik heb ze steeds dezelfde vraag gesteld, die vraag zal ik ook aan u stellen. Er is enorm veel kritiek op de politiek over het algemeen in Suriname. Dat is wat ons scheidt. Nou, ik denk dat sommige kritieken zijn terecht. En ik ga niet onder stoelen en banken schuiven, sommige kritieken. Maar anderen zijn vaak misplaatst. Omdat men de zaken vanuit een bepaald bril, vanuit één hoek bekijkt. En dat moeten we proberen weg te werken. En altijd is het informatievoorziening. Hoe meer informatie je verstrekt naar die samenleving toe, des te beter, des te groter de kans dat ieder begrijpt waar we naartoe gaan. En ik denk dat dat een uitdaging is, zeker voor deze regering, waar we steeds gevraagd hebben. Meer informatie voorzien naar die samenleving toe, meer communiceren en na communicatie de mensen mee betrekken in het geheel om die ontwikkeling samen te brengen. Mag ik u danken en mag ik u een bezinningsvolle dag toewensen. Hij ook aan ieder nogmaals gefeliciteerd. De fractieleider van de VHP in de Nationale Assemblée, de heer Aziz Kumar Gayadin. Ik ken hem in vele hoedanigheden. Rubia, hoe gaat het met je, Rubia? Ja, het gaat goed. Sprankelend uit, Rubia. Jij ziet er ook goed uit. De heer Cedric van Samson, ja. Anderen kennen hem als de decoloog, Setje. Ja. Maar op dit moment staat hij hier voor me als het assembleelid Cedric van Samson, die ook deel zal nemen aan de bijzondere openbare vergadering van de Nationale Assemblée. Setje, me feliciteer in Adé. Ja, me feliciteer you too. En speciaal, je ziet er sprankelend uit in je traditionele kleding. En dat is Suriname. En ik feliciteer heel Suriname met deze dag. En zulke dagen laten me echt goed voelen. Want dan mis je dat ai. Asrana Firi, Asrana Warang, Asrana Lobide. Mogen we blij zijn op deze dag? Wat is jouw mening daarover? Nou kijk, in het leven heb ik geleerd dat je soms niet alles hebt zoals je het wil. Dat na standaard, dat de ina libiso. Maar wanneer je ergens een punt in het leven hebt bereikt waar je staat, is het belangrijk dat je om je heen kijkt. Kies met dat opstaan. Ik heb de moeilijkheid.
moeilijke jaren wel heel bewust meegemaakt, want toen was ik wel al in Suriname. Net afgestudeerd terug en nauwelijks 2 jaren hier en we hadden de coup. En ik heb de moeilijke jaren intensief beleefd. En ik heb ook intensief beleefd hoe we er weer uit zijn gekropen. En daarom kan ik nu een bijdrage leveren vanuit die ervaring dat opstaan en groeien mogelijk is. Mag ik u hartelijk feliciteren met de dag en u een prachtige dag te wensen. U ook hoor. Dank u. Ja. De minister van Onderwijs, mevrouw Marie Levens. In de verte zie ik de NDP-fractie trouwens aankomen. En deze heer ziet er prachtig uit. Door uw mondkap herken ik u niet, hè? Leetramsoekoel. Alles goed met u? Ja, gaat prima. Hoe staat u stil bij deze dag? Het is een heel belangrijke dag. 45 jaar onafhankelijkheid is iets dat we inderdaad moeten vieren. Maar we moeten ook nadenken hoe we de toekomst ingaan. De afgelopen 45 jaar, we kunnen heel veel daaruit leren. Hoe het niet moet, hoe het wel moet. Dus het is echt een dagje om erbij stil te staan. Goed. Wat is de boodschap die u naar de Surinaamse samenleving laat uit? De Surinaamse samenleving. Ten eerste wil ik ze feliciteren met deze dag. Het is een heel geweldige dag voor ons Surinamers. En het boodschap naar hun is, blijf hoop hebben, blijf werken voor ons land. Wij doen dat ook. We werken hard om dit land wat grotere hoogte te brengen. Goed. Mag ik u danken en u een prachtige dag toe wensen. Graag gedaan. En daar hebben we de ex-vice-president van de Republiek Suriname, de heer Robert Amarali. Die is ook net aangekomen. Let u ook op de prachtige kleding die de mensen uit de kast hebben gehaald. Daar zien we mevrouw weer prachtig wit inheems gekleed. Dit is, als ik het goed heb, de korpschef. Goeiedag. U viel op, want u ziet er prachtig uit. Dank u wel. Gefeliciteerd met de dag. Dank u wel, het is een prachtige dag. Dus 25 november, we zijn jarig, dus je moet er sowieso prachtig uitzien. Okay. Wie bent u? Mogen we dat vragen? Mireille, meer bekend als Lelle. Komt u iets speciaals hier doen of komt u gewoon de vergadering bij u? We doen een speciale iets vandaag, opening van de dag. Oh, vandaar dat is zo prachtig. Klopt, helemaal. Heeft u een korte boodschap voor de Surinaamse samenleving in het kader van deze dag? Onze boodschap zal leiden, Sranamang, wie naar Wang Sranamang, Koulibi, Sweetie naar Makandra, Fumek Akondre, Gomoro naar Heen, dat naar Miboskopu. Dank u wel, u ziet er mooi uit en gefeliciteerd met de dag. Dank u wel. Ik zie nog iemand zo prachtig gekleed daar aankomen. Misschien lukt het ons ook om haar ook voor de camera te krijgen. We gaan het tenminste proberen. Niet geprobeerd is altijd misgeschoten, zegt men. Dus we gaan die kans niet aan ons voorbij laten gaan. Mevrouw, mag ik u even lenen voordat u naar binnen gaat? 2 seconden. 2 seconden. Ik heb al begrepen dat jullie iets gaan doen om de dag te openen. Ja, maar u zit er zo laten zien. Dus kunt u ze even een Zwitserse residentie op uw manier wensen. Zo, deze meneer, dat lukt even. Wien zit ik aan deze meer, ik kan oorzienwalden. Today we polen dat samen om te winnen van hier, van Zwitserse residentie. Dank u wel. Ja. Zo. Ja, ja. Als je een beetje rent, dan lukt het wel. Ons voor de camera te halen. En je ziet, de mensen zeggen ook, we zijn laat, dus we moeten naar binnen. Omdat het dus gepland staat voor 10 uur. En het is dus nu elk moment. Het is al 10 uur als ik het goed heb. 2:10. Dus zo straks start men hier met de bijzondere vergadering van de Nationale Assemblée. En dat kunt u dus allemaal ook live volgen in de huiskamer. Ik heb een beetje gekeken richting het paleis. Het presidentieel paleis. Ik heb een beetje gekeken richting het presidentieel paleis en daar zien we dus de delegatie van de president. Dus ik zie een beetje beweging aan die kant in de verte, dus ik neem aan dat ze deze kant op zullen komen. En dat moment zullen we waarschijnlijk ook nog voor u mee kunnen nemen
alvorens men van start gaat. Ik denk dat hij dan zal komen, want ik heb de president van Guyana ook nog niet hier gezien. En ook de heer Stef Blok nog niet. Dus waarschijnlijk zullen die samen met de president hier aankomen. De heer ex-minister van OW, Ganesh Kumar Kandai. Die komt nu aangelopen. Het is een prachtige dag tot nu toe. Na de vergadering van de Nationale Assemblée hebben we ook nog de parade en de défilé. En dat kunnen de mensen allemaal thuis live in de huiskamer volgen, via de SCVS natuurlijk. En dat heeft men dus zodanig gedaan, zodat we hier geen drukte krijgen in verband met de COVID-19 maatregelen, om onszelf eigenlijk allemaal veilig te houden. We hebben de verschillende districtscommissarissen ook zien aankomen. En we volgen allemaal voor u live wat er gebeurt, zodat u dat ook even in de huiskamer kan meevolgen. Het is 25 november. Tot nu toe is het weer een beetje mooi. We hopen dat het zo blijft. En we wachten het allemaal af. De Republiek Suriname die herdenkt vandaag 45 jaar staatkundige onafhankelijkheid. De verschillende leden van het Korps Diplomatiek die hebben we hier dus ook gezien. Als wij de kans krijgen om dat te doen, laten we dat doen vanuit ons hart. En laten we dat ook doen vanuit dat deel van de waarheid dat bij ons leeft. En ik denk dat hoe doet dat dan een mooie pressie. Ja, ik weet dat je niet lang met ons kan blijven, want de vergadering staat zo. Maar wie weet niet wie het assemblée op het canapé is. We weten, sterke spoken word. Jingjeling. Dus, mino kam abijat op zo'n spesruto di, dan mino actie voor tja yu kring kring boskopo tap yu fasi, ge asranang samenleving. Zo, in feite is demi bechara di zikba. What are they are the world? What are they are the world we no fit to have? What are they are the earth we no fit to seek? What are they are the universe? Too big for a man, too big for a woman, too big for the next generation to build and create a fashion. What are they block we? For we no burn this pile of destructiveness. What are they are we in? For we no seek our inner curtains. Open it up. Make a grunt up ushi. We a nation in building. Ugi a okasi. Fusranangro. Miati. Heel hartelijk. Jingjeling, dankjewel. Obert Kanap, gefeliciteerd met de dag en een prachtige dag toegewenst. Voor jou het allerbeste. U heeft dat zo gehoord van ABOP-parlementariër, de heer Obert Kanap. En hij heeft zijn boodschap op zijn unieke wijze naar u toegebracht vandaag op deze verjaardag van Mama Sranang, 45 jaar. En we kijken nog wat er gebeurt. Men is een beetje verlaat, want het is inmiddels 10:50. En de vergadering, de bijzondere vergadering van de Nationale Assemblée, die stond vandaag gescheduled voor 10:00. Dus we wachten even af en kijken wat er gebeurt.
U heeft ook de verschillende meningen van de mensen hier gehoord vandaag. Mooi om dat allemaal mee te nemen. Dingen waar we op moeten letten met elkaar. Fu Chasra Nango Morohi. U volgt het allemaal live via de SCVS, uw nationale zender, op deze Srividensiedag. En ik kijk nog even rond in de zaal of ik misschien toch nog iemand kan krijgen voor de camera. Want de presidentiële delegatie die laat nog even op zich wachten, merken we. Inmiddels zien we op het podium wel dat de voorzitter van de Nationale Assemblée, de heer Marinus B., reeds zijn plek heeft ingenomen. En ik denk dat eigenlijk het zijn ook van hier uitgegeven moet worden. De assembleeleden zitten allemaal voorin, merken we. De districtscommissarissen erachter. De ministers die flankeren. De parlementsleden. En ook de leden van het korps diplomatiek, de genodigden, die hebben hun plaats reeds in de zaal ingenomen. Het wachten is dus op het teken van de voorzitter van de Nationale Assemblée, die de vergadering zal aanvangen. En dan zult u ook getuige kunnen zijn van het moment dat de president met zijn delegatie hier aankomt en in de zaal plaats zal nemen. Ik heb de vice-president van de Republiek Suriname nog niet gezien. Ik denk dat die ook zo strakjes aan zal komen. U volgt het allemaal live in de huiskamer via de Nationale zender, de SCVS. En het is een bijzondere dag vandaag. U zal het ook merken aan onze uitzending vandaag. Vergeet u niet dat we vanavond de Cyril en de More Love Band hebben via de SCVS. Heel speciaal voor deze Srividensiedag. Dan attendeer ik u ook even daarop. Om 10:30 moet u gewoon afgestemd zijn op 8.1. Want dan krijgt u een prachtig optreden van Cyril en de More Love Band. Heel speciaal in het kader van 45 jaar Srividensie. Heeft hij voor de SCVS een pracht van een optreden weggegeven. Ik zie korpschef Roberto Prade. Het is een mooie dag tot nu toe. Vanmorgen, mensen die wakker waren, die zullen wel de minuutschoten ook hebben gehoord.
Dat is traditioneel op deze dag. Ik was om 5 uur in de ochtend wakker, dus ik heb ze wel gehoord. Sommige mensen zijn er een beetje van geschrokken. Eigenlijk is het het mooiste om het zelf mee te maken. Maar in verband met COVID was dat een beetje moeilijk vandaag. Dus hebben we ook wij het een beetje op afstand gevolgd. Maar dit soort hoogtepunten van de dag, zoals deze bijzondere vergadering van de Nationale Assemblée, die laten we natuurlijk niet aan u voorbij gaan. En u kreeg dat live in de huiskamer via uw nationale zender, de STVS. Lopen. Ze worden de VP en de ministerraad. Die komen nu aan. Ik zie ze vanuit het presidentieel paleis richting de grote tent lopen. Dus die zullen elk moment hier aankomen. De heer Ronnie Brunswijk, die loopt voorop. En hij wordt gevolgd door de ministers. En later hebben we dus nogmaals, later hebben we dus ook het défilé, de parade. Dat is toch wel een van de hoogtepunten op deze dag elk jaar weer. En iets waar de mensen naar uitkijken. En vandaar dat men besloten heeft om dat live te doen, zodat u dat thuis kunt volgen. De vicepresident, ik zie dat hij geflankeerd wordt door zijn echtgenote, die ook prachtig gekleed is op deze dag. En hij wordt gevolgd door de ministerraad. De schel gaat hier en dat wil dus zeggen dat de vergadering zal aanvangen. De entree van de vicepresident, de heer Ronnie Brunswijk. En de ministerraad. Vicepresident die neemt plaats. En ook de ministers zullen hun plek nu innemen. We zien de minister van Defensie, mevrouw Krishna Mathura. De heer Bronto Somoharjo. En wanneer de ministers hun plek hebben ingenomen, dan is de verwachting dat de president ook zo strakjes hier zal aankomen. En dat men dan een aanvang maakt met deze bijzondere vergadering. De tweede schel gaat.
We geven het dan over aan de zaal en dan kunt u het verder meevolgen. Starten. Ik open deze buitengewone openbare vergadering van de Nationale Assemblée en heet u allen van harte welkom. We gaan naar agenda punt 2, benoeming commissie in en uitgeleide van de president van de Coöperatieve Republiek Guyana en de president van de Republiek Suriname. De commissie bestaat uit de leden Esmingun, Lusje, Jordan, R. Kanapé en M. Gowri. De commissie wordt verzocht zich naar de ingang te begeven om de president van de Coöperatieve Republiek Guyana en de president van de Republiek Suriname op te wachten en naar binnen te begeleiden. Bij het binnentreden van de presidenten wordt u gevraagd om op te staan en te blijven staan voor het zingen van het volkslied gelijk daarna. U wordt gevraagd om op te staan.
Dank u wel. U mag weer plaatsnemen. Nee, ik ga het nemen. Het is van mij. Nee, ik wil het leiden. Dan wil ik het niet meer. Dan hoef ik het niet meer. Nee, we moeten er samen voor zorgen. Seventh generation. Unification of a nation worldwide. Indigenous high priest from Africa to India. We honor you, Mother Earth, as we remain royalty. Go, Mama. Uda pi misi. Luku, uda mi. Kusaka fasi. Uda waka eliba. Wasan faudu. Makurikoni. Di yabidao. No de tima. Yabi de mao. Bikate de ta e luku. Sese uki iki. Yau bebe wata. No unhopo. De aka udeti mafu sauta beki you moi truna mi ai na bom foi o mi suku tru na o primu su ai Mother Earth, we need to preserve you, but sometimes we make mistakes. We are the most highest essence, gods amongst us. We remain royalty, daughters and sons of the kingly son and mother. We need to preserve you. Grand mama, gadwa kamia, wabi unu fanaudo, wabi unu fanaudo, tide ku amanya. Tade bakamifu. Sanfaudu wasabi. But let us lead with compassion and not greed. Enni mama, enni
familie, kringloop in ooit in Mokaba, Utai in Adense. San Faudu Ade, Faudu, te vi sabi, tak sabi de ete. Fawadu fuluku de bakap ting fu unu bika adoti pe wi ewaka umus kibri enji tamara piting Kerian posai si yang kupone jema. De gadu akamia. Go mama usana, uta begi pimisi. Galanti de kwa umindiaki uta begi pimisi. Kusaka fasi be tampu dawi. Prosperity, wisdom, love, that's what we pray for. Weji tangi ji Allah de 400 yari komi de 3000 yari. Tak we de in Sranang make Allah sani wakabung di mama doti. Make Allah sani wakabung di de baka piching fu Sranang doti. Tak tamara ude in wampung libi makandra. Mother Earth, we pledge for forgiveness for all our wrongdoings because we don't know. Let us unite with love, harmony, and wisdom for the next generation to come. Nang Allah lespeki, grantangi. Dank u wel. Ik heet welkom. Ja, voor een keertje mag het wel. We zijn in een feestsfeer, feeststemming. Ze verdienen inderdaad een warme applaus. Mag ik nog een keer een warme applaus voor het neerzetten van Suriname?
Ik heet welkom de president van de Republiek Suriname, de heer Chandrika Persat Santokhi en First Lady mevrouw Santokhi, de president van de Coöperatieve Republiek Guyana, zijn excellentie dokter Mohamed Irfan Ali en First Lady mevrouw Aria Ali, de vicepresident van de Republiek Suriname, de heer Ronnie Brunswijk en mevrouw Cairo, mevrouw Lante, de vicevoorzitter van de Nationale Assemblée, de heer Deo Sharman en mevrouw Sharman, de minister Stef Blok van Buitenlandse Zaken van het Koninkrijk der Nederlanden, de minister Ernesto Arroyo van Buitenlandse Zaken van de Federatieve Republiek Brazilië en delegatie, de heer Rudolf Alexandre, president van de Frans-Guyanese Assemblée en delegatie, president van het Hof van Justitie, de gewezen presidenten van de Republiek van Suriname, de leden van de Raad van Ministers, ambassadeurs, buitengewone en gevolmachtigde, geaccrediteerd aan de Republiek Suriname, de leden van de rechterlijke macht, de leden van het Hoge College van Staat, de leden van het Korps Diplomatiek, deken van de districtcommissarissen, de officiële delegatie van de president van de Coöperatieve Republiek Guyana, de overige hoogwaardigheidsbekleders en genodigden, de leden van de Nationale Assemblée, dames en heren. Ik stel thans aan de orde agenda punt 3, toespraak van de voorzitter van de Nationale Assemblée. Ter gelegenheid van de viering van 45 jaar staatkundige onafhankelijkheid van de Republiek Suriname, onze natie, wil ik mijn oprechte felicitaties en de beste wensen overbrengen aan de regering en het Surinaamse volk. Een jaardag is een heugelijk moment dat met trots gevierd mag worden. En zeker een bigiari, zoals we dat op zijn Surinaam zeggen, Sranan tap bigiari. Sranang tide nayudi. En alle trotse Surinamers vieren deze dag overal ter wereld. Ons geliefd Suriname mag 45 kaarsen uitblazen vandaag. En we zijn trots om Surinamer te zijn. Het enige land ter wereld waar alle bevolkingsgroepen bij elkaar komen. Het enige land ter wereld dat geen rassenstrijd en rassenoorlogen kent. En het enige land ter wereld waar een synagoge en een moskee naast elkaar staan. Saamhorigheid en harmonie zijn enkele kernwaarden van onze natie, die we moeten koesteren en bewaken. Aan dit land hebben wij Surinamers onze hart en ziel verpand, ongeacht waar wij vandaan komen. Wij zullen ons met z'n allen voor sterk moeten maken om de vooruitgang van onze natie als hoogste prioriteit te stellen. Jaardagen zijn niet alleen een moment van feestvieren, maar meer nog een moment van reflecteren en evalueren. Als natie staan wij stil bij onze verworvenheden, onze hoogte- en dieptepunten en blikken terug op 45 jaar samenwerken, samen ondernemen, samen ontwikkelen, studeren, reizen, immigreren, emigreren, transmigreren, zingen, dansen en mooie herinneringen creëren. In de afgelopen 45 jaren zijn we gegroeid. En dat stellen we onszelf. De vraag, zijn we daadwerkelijk volwassen? Zijn we echt onafhankelijk? Het antwoord op deze vragen is afhankelijk van perceptie. De conceptie wordt immers gevormd door de perceptie. Echte onafhankelijkheid begint in ons denken, in het gevoel van daadwerkelijk zelfstandig zijn en op eigen benen kunnen staan. Het gevoel van waarachtig onafhankelijk zijn zullen we pas ervaren wanneer in onze geest het begrip onafhankelijkheid vorm heeft gekregen en zich heeft ontwikkeld. Wanneer we ons niet laten leiden door rassentimenten en etnische gelijkheid, maar door één verlangen van eenwording zal de uitkomst een welkome verademing zijn. De ontwikkeling van die bewustwording is een voortdurend proces. Een proces van vallen en opstaan, van fouten maken en corrigeren, van heel vaak bijstellen en aansturen,
waar nodig die verandering aanbrengen die ervoor zorg draagt dat het tot een goed eind komt. Eén ding is zeker, ontwikkeling is zeker geen proces van opgeven en terugkeren naar het ouderlijk huis. Er zullen zeker moeilijke momenten komen, maar kinderen leren ook na te zijn gevallen dat op de eigen benen staan de beste voldoening geeft. Onze jonge natie is nog in ontwikkeling, maar moet en zal die ontwikkeling op eigen kracht bewerkstelligen met de eventuele ondersteuning van bondgenoten, die Suriname als volwaardige bondgenoot erkennen. We beseffen dat we nog een lange weg te gaan hebben, maar weten dat hoe moeilijk het ook wordt, we er bovenop zullen komen. We vieren onze onafhankelijkheid, onze Srividensie. Een mooier woord voor onafhankelijkheid bestaat niet. Onder één vlag, de Surinaamse vlag, vieren we onze eenheid. Eenheid als volk, als natie. Eenheid in bestuur en eenheid in beleid. Eenheid in de doelen die we stellen en met elkaar willen bereiken. Deze eenheid zal ervoor zorgen dat de Surinaamse vlag steeds meer bekendheid zal verwerven in de wereld. Op ons rust de enorme uitdaging om de eenheid, gekoppeld aan de verbroederingsgedachte, de basis te laten vormen voor duurzame groei en ontwikkeling van ons geliefd Suriname. We bezitten niet alleen die potentie, maar ook die kracht om samen, ongeacht geloofsovertuiging en etnische komaf, dat we in de ogen van anderen onmogelijk lijkt, mogelijk te maken. Onze kracht als natie zit in onze diversiteit, onze verscheidenheid. Deze kracht is ongeëvenaard en excentriek. Een eigenschap die wij als volk bezitten en moeten koesteren en zoveel mogelijk moeten uitbuiten. Er mag nimmer ruimte zijn voor polarisatie. Nu we met zoveel verscheidenheid leiding geven aan ons land, is het van eminent belang dat iedereen beseft dat we als een verschil willen maken, iedereen als gelijkwaardig moet worden aanvaard. Als we ons samen sterk willen maken voor ons land, moet het verbroederingsbeginsel onze mantra zijn. Om die eenheid verder gestalte te geven, dienen wij als natie ervoor te waken om tegenstellingen tussen groepen in de samenleving sterker te maken. Het is de taak aan iedereen van ons om te voorkomen dat acceptatie en tolerantie van de ander plaatsmaken voor verdeeldheid. Want die zal ons verder van onze ingeslagen pad afbrengen. De juiste gedragsregels en etiketten zijn ons immers niet vreemd. Ik roep aan ieder op zich aan die gedragsregels en etiketten te conformeren en elkander met respect te bejegenen. De bekende dichter Dobro heeft onze diversiteit uitstekend verwoord in zijn gedicht Wambong. Wansranan, so many wiwiri, so many skin, so many tongo, maar we zijn één volk. Vandaag staan we ook stil bij de Internationale Dag voor Uitbanning van Geweld tegen Vrouwen. Alleen al het feit dat er door de Verenigde Naties een speciale dag voor dit thema moest worden uitgeroepen, impliceert de ernst van dit wereldwijd probleem. Geweld tegen vrouwen manifesteert zich steeds vaker als een subtiele sluipschutter in samenlevingen, waardoor men er vaak van voorbij gaat. We staan daarom stil bij het leed dat vrouwen wereldwijd wordt aangedaan. De wereld erkent dat er drastische stappen ondernomen moeten worden om onze vrouwen die bescherming te bieden, die ze verdienen. We zullen dit moment daarom moeten aangrijpen om ons in ieder geval mentaal sterker te maken om dit fenomeen in te dammen. Vrouwen zijn de voornaamste speel in het proces van natievorming. Het is triest om te moeten constateren dat anno 2020 vrouwen nog steeds het slachtoffer worden van lichamelijke, seksuele en psychologische mishandeling. Dat er nog strijd geleverd moet worden voor gendergelijkheid.
ondanks de vaak fenomenale en voortreffelijke prestatie van vrouwen in topfuncties. Fysiek zouden vrouwen het misschien niet kunnen opnemen tegen de man, maar in alle andere opzichten zijn vrouwen onze gelijken en verdienen ook als zodanig te worden behandeld. Vrouwen hebben bewezen de man te kunnen evenaren en vaak zelf te overtreffen. Vandaag, 25 november 2020, brengen we daarom ook een ode aan de vrouw. Want zij is de ruggengraat die het lichaam recht houdt en grootheden voortbrengt, vormt en bijstaat om hun dromen na te jagen. Condreman, we vieren vandaag onze staatkundige onafhankelijkheid, maar moeten beseffen dat we aan het begin zijn van een nog lange strijd. In de wereld staan we als uniek land op de kaart. Deze erkenning is ons een heleboel waard. In de afgelopen 45 jaar hebben we zoveel djugu-djugu gekend, waardoor sommigen zonder omkijken het land zijn uitgerend. We zouden eigenlijk allemaal terecht moeten staan voor wat we leidzaam in samenspraak verkeerd laten gaan. Als alle neuzen nu daadwerkelijk dezelfde richting opgaan, zijn we er over niet al te lang door geen enkele mogelijkheid te verslaan. Sranamang, awinspe unde, nosok mopo, of fa udoroja, futan mi e fersteriu nanga alibi marki fu fotenti nanga feifiari fu we egi mama sranang. Grantangi. Dan gaan we thans naar agenda punt 4. Dat is felicitatieboodschappen door de fractieleider van de Nationale Assemblée. En we sluiten met de vicepresident van de Republiek Suriname. Mag ik thans uitnodigen de fractieleider van de VAP, de heer Aziz Gayadin, om zijn bijdrage te leveren. Voorzitter, excellenties, dames en heren, goedemorgen. Suriname, 45 jaar onafhankelijkheid, ondanks COVID-crisis, financiële crisis, typeert toch wel een uniek nieuw tijdperk waarbij wij onze kansen om ontwikkeling voor de natie te brengen, te bewerkstelligen, tot uiting kunnen brengen. Voorzitter, het Surinaams volk kijkt uit en niemand kan ontkennen dat wij moeilijke tijden in de afgelopen 45 jaren hebben meegemaakt. Maar verzekerd van Gods zegen zal onze natie de kansen geboden laten omzetten in, zoals u daarnet typeerde, een small world for the mankind. Vredelievend en samenwerkend. Wij van de VHP feliciteren de samenleving en zijn overtuigd van een gouden toekomst voor Suriname. We zitten. Dank u. Dank u wel. We gaan verder. Lid Forswijk, fractieleider van de ABAPL-fractie. Dank u wel, meneer de voorzitter. Alle protocollen worden nageleefd. Vandaag, 25 november 2020, gedenken wij de vreugdevolle en historische dag waarop Surinaamse volk de volle verantwoordelijkheid van haar eigen ontwikkelingen in handen nam. Suriname schaarde zich in de rijen van naties die volwaardige soevereiniteit verwierven. Na de onafhankelijkheid toe werden de handen in elkaar geslagen en de verschillen van meningen, politieke visies, etniciteit en andere belangen werden terzij gelegd om ervoor te zorgen dat wij daadwerkelijk onafhankelijk werden. Ons land, Suriname, is nu
vandaag dus 45 jaar onafhankelijk. En we dragen dus 45 jaar met trots de naam Republiek Suriname. Wij van mijn generatie zijn geboren en opgegroeid in een land met de status van onafhankelijkheid. We weten dus niet beter. We weten wel dat in deze afgelopen 45 jaar ons land de dubbele gevoelens die bij de voorbereidingen, de afkondiging en de viering van onze onafhankelijkheid merkbaar waren, goed aan de lijve heeft ondervonden. Immers, de ontwikkeling van de Republiek Suriname kent in deze jaren zowel welvaart als armoede, zowel politieke en sociaal-maatschappelijke hoogtepunten en dieptepunten. Maar steeds weer heeft dit land met zijn volk soms wel op wonderbaarlijke wijze weten te overleven van alle strubbelingen en ontwikkelingsproblemen het hoofd weten te bieden. Ons volk heeft steeds weer getoond te beschikken over de nodige veerkracht, creativiteit, durf en moed om verder te kunnen gaan. Hulde daarom aan elke burger van onze Republiek Suriname. Ook al besef ik dat wij thans in een van de diepste en ergste crisis van onze land, crisis van onze bestaan als onafhankelijkheid nu bevinden. En toch sta ik hier vandaag als een trotse burger van een onafhankelijke Suriname. Om thans namens de ABOP en PL-fractie onze regering en de gehele natie te feliciteren met deze dag. Ik doe dat omdat ik ervan overtuigd ben dat wij met vereende krachten ook deze zware crisis te boven zullen komen. Maar meneer de voorzitter, op een dag als vandaag is het goed om op historische ontwikkeling te wijzen. Zo moet er ook erop gewezen worden dat dankzij het zelfbewuste optreden van een statenlid, de heer Weilen, George Hendori, als gevolg van zijn vaders landliefde voor de noodzakelijke wet toen had gestemd. Zonder die wet was de onafhankelijkheid nooit mogelijk geweest. Bedoelde wet werd door de stem van de heer Hendori met een meerderheid van één stem aangenomen in de Staten van Suriname. Ik wil daarom vanuit deze plaats als fractieleider van de ABOP en de PL met respect hulde brengen aan deze bijzondere Surinamer. Vandaag moeten wij de tijd nemen om te bezinnen en te evalueren waar Suriname vandaan komt, hoe het was, waar we thans zijn en waar wij in de toekomst zullen zijn. Ik zie en verwacht een gouden toekomst. Een welvarend land met integer leiderschap. Een land van eenheid en harmonie, waarbij onze etnische, culturele en religieuze diversiteit geen stap in de weg is. Het land is gezegend met veel rijkdommen, van goud tot olie, maar ook onze groene rijkdom. Het bos geschonken door God, die ook gekoesterd te worden. Nogmaals de felicitatie aan de Surinaamse natie. Met deze felicitatie spreken wij uit dat de totale samenleving in vrede, eenheid, saamhorigheid, solidariteit en in liefde met elkaar zal leven. Ten einde om Suriname naar hogere hoogte te brengen. Kado de wifesima, wa Swiss residentie, die wie alamala. Ik dank u. Dank u wel. Let Asabina, de volgende fractieleider, heeft het woord. Let Asabina. Voorzitter, bedankt. De protocollen in acht nemende, meneer de voorzitter, wensen wij een welgemeende groet met het gehoor te delen. Meer gespecificeerd
met de leiding van het land, alle hoge gasten, notabelen en overige genodigden. Meneer de voorzitter, wij staan hier heden 25 november 2020 met gepaste trots en opgehoven hoofd, meneer de voorzitter, in deze gemoedstoestand of met deze feeling willen wij namens de BEP-fractie Alas Ranamang en Kondrimang, waar zij zich ook mogen bevinden, oprecht en hartelijk feliciteren met de 45ste jaar verjaardag Sobung Srividensi van de Democratische Republiek Suriname. Het is een historisch moment, meneer de voorzitter. De naakte waarheid is dat wij 45 jaar terug wij ons bij de VN mochten aanmelden en registreren als 144ste lid van deze volgenrechtelijke organisatie. Hetgeen betekent, meneer de voorzitter, dat wij ons eigen grondgebied hebben, maar ook een eigen volk zijn. Eigen wapenschild, eigen vlag, eigen grondwet, eigen bestuur, eigen leger, eigen volksvertegenwoordiging, eigen buitenlandse vertegenwoordiging, you name it, meneer de voorzitter. Nogmaals, reden om super trots te zijn. Meneer de voorzitter, in één adem door willen wij de Almachtige apart dankzeggen, meneer de voorzitter, dat wij van hem dit prachtig, bloemrijk en supergezegend land als ons huis mogen hebben, dat de naam draagt van de Republiek Suriname. Want meneer de voorzitter, wanneer wij praten over leefbaarheid, dan doen wij echt niet onder voor heel veel en nogmaals heel veel landen in de wereld. Kortom, wonen, werken en leven in Suriname is goed en gezond en kan beter en gezonder tot volwaardig zijn, meneer de voorzitter. Meneer de voorzitter, als we een duik nemen in onze korte, maar bovenal bewogen en bloemrijke geschiedenis, meneer de voorzitter, ontkomen wij niet eraan te onderkennen dat er hoge verwachtingen werden gewekt. Maar meneer de voorzitter, we gaan geen schuldvraag opwerpen. Zulks vanuit het besef en het gegeven dat wij te maken hebben met een collectieve verantwoordelijkheid. Niet alleen, maar dat wij ook samen succesvol moeten zijn. In dit kader, meneer de voorzitter, roepen wij op om het juiste traject uit te zetten en het juiste pad te bewandelen met het oog op een gezonde en maximale benutting van de mogelijkheden van dit gezegend land ten gunste van dit geduldig en veerkrachtig volk, meneer de voorzitter. Meneer de voorzitter, mogen het zo zijn dat na 5 jaar, dus wanneer wij 50 jaar residentie vieren, meneer de voorzitter, wij met gepaste trots en opgeheven hoofd kunnen zeggen dat wij een gestructureerde, gediversificeerde en veerkrachtige basis hebben gelegd. Een basis die wij moeten terugvinden in een breed gedragen en gezond meerjaren en strategisch beleid met duidelijke meetbare indicatoren, onder meer op het gebied van regionalisering van onze ontwikkelingen, gezonde verbreding van onze economische basis, dus ook op het gebied van ons agrarisch gebied en op het gebied van ons cultureel erfgoed, op natuurbehoud en milieubeheer, op morele integriteit, op gerechtigheid en niet te vergeten, meneer de voorzitter, op eerlijke en gelijke kansen voor een ieder, of zo u wil, kansgelijkheid. Meneer de voorzitter, tot slot feliciteren wij nogmaals Suriname en de samenleving met deze bijzondere en heugelijke dag. Ik denk dat ik ook het DNA, de Nationale Assemblée, moet feliciteren, meneer de voorzitter, want zoals de spreker voor mij heeft aangegeven, een belangrijk proces heeft zich voltrokken binnen het parlement om vervolgens, laat me zeggen, onze te mogen genieten en beleven onze onafhankelijkheid. Dank u wel. Dank u wel, lid Asabina, fractieleider van de BEP. Dan gaan we naar lid Rusland, fractieleider van de NPS. U heeft het woord, meneer Rusland. Voorzitter, bedankt. Ook van deze kant uit groeten wij al de hoogwaardigheidsbekleders die hier aanwezig zijn.
al de gasten die hier aanwezig zijn en de collega parlementariërs. Voorzitter, ook ik wens namens de Nationale Partij Suriname het totale Surinaamse volk in en buiten Suriname te feliciteren met deze dag. 45 jaar staatkundige onafhankelijkheid. En voorzitter, inderdaad is het zo dat bij de aankondiging dat Suriname per ultimo november 1975 onafhankelijk zou worden, de aankondiging door de toenmalige minister-president Henk Aron, bestonden er twijfels bij delen van het volk. En aan de andere kant vreugde bij delen van het volk. We hebben gemerkt dat er toch wel veel perikelen zich hebben voorgedaan. Na de dag van 25 november 1975. En ik denk dat het vandaag op zijn plaats is om te herdenken en natuurlijk onze tevredenheid uit te spreken over het feit dat twee grote leiders, de heer Henk Alphonsius Eugène Aron en de heer Jagannath Lakshman, uiteindelijk op 19 november 1975 elkaar gevonden hebben om de basis te leggen voor een vreedzame realisatie van de onafhankelijkheid, maar ook een basis te leggen voor de ontwikkeling van dit land, natuurlijk in de toekomst. Meneer de voorzitter, als wij nu 45 jaar onafhankelijk Suriname evalueren in het kort, dan moeten we zeggen dat wij vele momenten hebben gehad van ups en downs. We hebben momenten gehad waarbij het leek alsof die ontwikkeling van het land die vormen begon aan te nemen, waarbij wij verzekerd waren van een Suriname waar wij trots op mochten zijn. En wat wij hebben gezien, is dat in die 45 jaar er steeds weer momenten tussenin kwamen waarbij die hoop bijna werd weggevaagd en wij weer moesten beginnen aan de wederopbouw van onze republiek. Meneer de voorzitter, ik begrijp natuurlijk en ik weet dat vele Surinamers, als wij nu 45 jaar achter ons kijken, zich zullen afvragen van wat hebben wij als volwassen land bereikt in die afgelopen 45 jaar. En helaas zullen wij op het punt moeten komen waarbij wij aangeven en constateren dat ons land veel verder had kunnen zijn. De rechtsstaatgedachte, waar verder invulling aan, continu invulling aan gegeven moet worden met de diverse challenges die wij tegenkomen. De productiesector, die ondersteund moet worden vanuit de regering, maar ook vanuit het volk, om ervoor te zorgen om Suriname die basis te geven van economische ontwikkeling, waarbij wij in staat zijn om onze investeringen te plegen in ons onderwijs, in onze gezondheidssector, infrastructuur en alle andere zaken die te maken hebben met de ontwikkeling van ons land. Voorzitter, wij kunnen niet tevreden zijn over waar wij op dit moment staan. Maar ik zou een ieder oproepen, laten wij die 45 jaar die achter ons zijn, laten wij die achter ons laten. Wel meenemend al de ervaringen die wij hebben gehad in die periode. En laten we kijken naar de komende 45 jaar, meneer de voorzitter, waarbij fouten die wij als samenleving hebben gemaakt, die wij als volk hebben gemaakt, dat wij die fouten in ieder geval niet meer mogen maken in de komende jaren. Laten we lering trekken uit de afgelopen 45 jaar en kijken naar de toekomst waar wij ons verplicht zijn om als Suranamangs ervoor te zorgen dat wij eensgezind gaan werken aan een betere toekomst. Niet voor ons per se, maar vooral voor onze kinderen, onze kleinkinderen en allen die na ons volgen. Nogmaals, dames en heren, voorzitter, na de woord toe die zie, mi wa tak grantangi, en mi wa wies alasranamang wies peunde, wa Zwitserse residentie namens de Nationale Partij Suriname. Grantangi. Dank u wel, fractieleider NPS.
Nu krijgt de vicevoorzitter van het parlement, de heer Deo Sjaarman, de ruimte om een bijdrage te leveren. Vicevoorzitter, u heeft het woord. Meneer de voorzitter, president van de Republiek Suriname, zijn excellentie Chan Santokhi en echtgenote, de president van Republiek Guyana, his excellency Dr. Irfan Ali en spouse, vice-president zijn excellentie Ronnie Brunswick en echtgenote, alle andere aanwezigen, dames en heren, ook de mensen thuis met inachtneming van alle protocollen, groet ook u van harte, goedemorgen, pranam, salam, ram, ram, namaste aan u allen. Meneer de voorzitter, vandaag staan we stil bij 45 jaar Srividenzi, Azadi, onze onafhankelijkheid. Onafhankelijkheid is een groot goed en veel landen hebben daarvoor jarenlange strijd geleverd. Ook Suriname heeft gestreden en op 25 november 1975 verkregen wij onze staatkundige onafhankelijkheid en de euforie was gigantisch. Immers, ons volk verkreeg de vrijheid om te voorzien in ons eigen welzijn en ontwikkeling, naar onze eigen inzichten, zolang dit de legitieme rechten van andere staten niet schaadt. Onze onafhankelijkheid betekent dan ook dat geen andere staat, geen enkele andere staat, het recht heeft te interveneren in onze binnenlandse aangelegenheden. Meneer de voorzitter, als we vandaag, 45 jaar later, terugblikken, wil ik niet te lang stilstaan bij wat er allemaal goed of niet goed is gegaan. Maar kunnen we geruststellen dat dit volk in de afgelopen 45 jaar geen rust heeft gekend. De strijd duurde voort. En nog steeds. Bij 45 jaar onafhankelijkheid zijn onze schuldverplichtingen met meer dan 100% van ons nationaal inkomen toegenomen. Terwijl de nationale kredietwaardigheid internationaal een dieptepunt heeft bereikt. En toch, meneer de voorzitter, dames en heren, geachte aanwezigen, is er hoop. Niet zomaar hoop, maar hoop met een stevig fundament. Een fundament dat wordt gevormd door u, het volk. Ik wil vandaag stilstaan bij de kracht van dit volk. De kracht die net zo bewonderenswaardig is als dat van Anton de Kom, als van Jopie Pengel, Henk Aaron, Jagannath Lakshman en andere zonen en dochters van weleer. De kracht die tot uiting komt in de creativiteit om te overleven en door te gaan. Een kracht om u tegen te zeggen. Meneer de voorzitter, als de wereld naar Suriname kijkt, dan ziet zij een land dat rijk is aan olie, aan goud, aan andere minerale rijkdommen. Maar als ik, meneer de voorzitter, kijk, dan zie ik een land rijk aan een volk dat talent heeft. Mensen met een vermogen om zich te scholen. Mensen met het vermogen om zich te ontwikkelen. Mensen met een sterke wil en drive om zelf als een vrij en onafhankelijk volk een beter toekomst voor zichzelf op te bouwen. En voor de volgende generaties. Ik zie de boom waarover de grote Dobro het had. Vandaag is daarom mijn boodschap aan u en de wereld, meneer de voorzitter. Wij zijn een land dat primair rijk is aan mensen met een sterk besef om samen te voorzien in hun eigen welzijn en ontwikkeling. Meneer de voorzitter, volk van Suriname, bij 45 jaar onafhankelijkheid staan we aan de vooravond van een nieuw Suriname. Een nieuw Suriname dat ook wordt gekenmerkt door een gemeenschap dat zichzelf steeds en hoger laat scholen. Een gemeenschap die investeert in onderwijs en kennis. Ik roep vandaag dan ook de regering op om serieus te blijven en te blijven investeren in onderwijs. Deze investering retourneert zeer zeker een leven lang, generaties lang, dividend in de vorm van ontwikkeling en zekerheid.
Een goed onderwezen volk, meneer de voorzitter, zorgt ervoor dat ons nieuw Suriname wordt gekenmerkt door een kritische burgerij. Een burgerij die het openbaar bestuur kritisch volgt en begeleidt. Een kritische samenleving is, als u het mij vraagt, een randvoorwaarde voor duurzame ontwikkeling. Het mag niet zo zijn dat welke regering dan ook kan doen en laten wat zij wil en dat de samenleving geen kritiek levert. Our people are our wealth. Meneer de voorzitter, een nieuw Suriname dat gestaag het vertrouwen aan het winnen is van de internationale gemeenschap om te investeren in dit land. In een steeds verder globaliserende wereld gaat politieke onafhankelijkheid gepaard met economische interafhankelijkheid. Voor het afzetten van onze producten zijn we afhankelijk van markten in het buitenland. En om onze productie en industrie verder te ontwikkelen, zijn we eveneens mede afhankelijk van kapitaal en investeringen uit het buitenland. Kortom, voor de groei van onze economie hebben we het vertrouwen van buitenlandse partners nodig. Maar ook ons eigen bedrijfsleven, ondernemers en de financiële sector om te blijven investeren in Lobby Stranang. Voorzitter, een nieuw Suriname dat wordt geleid door een regering die vrijheid van meningsuiting hoog in het vaandel draagt. En het mag en kan ook niet anders. Een regering die integriteit en transparantie hoog in het vaandel draagt. Een regering die corruptie zeer serieus neemt. Corruptieve praktijken worden onderzocht en zullen bestraft moeten worden, meneer de voorzitter, terwijl governance zal bijdragen en aangescherpt worden om nieuwe corruptie te voorkomen. Meneer de voorzitter, zijn dit niet de fundamentele randvoorwaarden voor ontwikkeling? Investeren in kennis, een kritische burgerij kweken, vertrouwen winnen van nationale en internationale investeerders, transparant en integer bestuur waar geen ruimte is voor corruptie en zelfverrijking, maar een bestuur dat voorwaarden schept waaronder onze mensen, onze boodschappen en andere rijkdommen kunnen transformeren in duurzame ontwikkeling voor het hele volk. Ik doe vandaag een oproep aan een ieder, mijn broeders en zusters, meneer de voorzitter, dames en heren aanwezig hier, om lering te trekken uit het verleden. Eensgezind op te treden aan de opbouw van de toekomst voor generaties die zullen komen, om opnieuw ons vertrouwen te vestigen in de fundamentele rechten van de mens, in de waardigheid en de waarde van menselijke persoon, in gelijke rechten voor mannen en vrouwen, ongeacht afkomst of politieke kleur, en in een duurzame ontwikkeling en welzijn van ons allen. Meneer de voorzitter, in acht nemende het bekende epos, de Ramayana, wil ik u voorhouden een vers dat als volgt luidt in het Sanskriet. Janani janma bhumishcha swargadapi gariyasi. Hetgeen vrij vertaald betekent, je moeder en je moederland zijn belangrijker dan zelfs de hemel. Indachtig de diepzinnigheid van deze vers, meneer de voorzitter, vraag ik u allen, houd van Suriname. Geef om Suriname. We leven in het mooiste land van de wereld. Ik wens u allen een bezinningsvolle dag toe, feliciteer u en hoop dat u met z'n allen uw bijdrage wenst te leveren om dit mooie land tot grote hoogten te brengen. Meneer de voorzitter, ik dank u voor de gelegenheid. Dank u wel, vicevoorzitter. We sluiten de rij van sprekers af met de vicepresident van de Republiek Suriname, zijn excellentie Ronnie Brunswijk. Dank u wel, meneer de voorzitter. President van de Republiek Suriname, zijn excellentie Chandrika Prasad Santokhi. En First Lady
Melissa Santoki, president van Guyana, Mr. Ali, en First Lady, en protocol in acht nemen de alle aanwezigen die hier aanwezig is. Dames en heren. Het is voor mij een eer en genoegen om u op deze bijzondere dag voor ons land te mogen toespreken. Zoals bekend en al eerder is gecommemoreerd, is het vandaag 45 jaar geleden dat ons land de status van zelfstandigheid heeft verworven. We kunnen ons dan ook de vraag stellen of 45 jaar lang genoeg is om zich als volk reeds in een volwassen staat van zelfstandige ontwikkeling te bevinden. In de afgelopen 45 jaar heeft ons onafhankelijkheid land zich op een verdienstelijke manier, ondanks vele problemen die wij als land en volk hebben ondervonden, kunnen presenteren aan de wereld. In alle werelddelen is de Republiek Suriname bilaterale relatie aangegaan met een groot aantal onafhankelijke landen. Die relaties zijn altijd gebaseerd geweest op wederzijds respect met erkenning van elkanders soevereiniteit en van het principe van niet inmengen in elkaars binnenlandse aangelegenheden. In deze afgelopen 45 jaar van zelfstandigheid heeft ons land, de Republiek Suriname, zich ook verbonden met vele belangrijke en invloedrijke multilaterale organisaties in nagenoeg de hele wereld. Suriname heeft zich waardig en respectvol geprofileerd als een onafhankelijke en volwassen natie in deze steeds veranderde wereld. Ik breng daarom dan ook ode aan alle regeringen vanaf 1975 aan wie de eer te beurt is gevallen om al deze ontwikkelingen mogelijk te maken en daaraan leiding te hebben gegeven. Ik breng ook ode aan alle Surinamers die deze ontwikkeling mogelijk hebben gemaakt. Laten wij onszelf feliciteren met deze historisch bereikte mijlpaal. Dames en heren, het is nu tijd dat wij ook met het voormalig moederland Nederland na meer dan 300 jaar op basis van gelijkwaardigheid en wederzijdse erkenning en respect voor elkaars soevereiniteit een politieke, een sociale, economische, een educatieve win-win relatie aangaan. Het zal de Republiek Suriname en het Koninkrijk der Nederlanden zieren om na 45 jaar, bijna een halve eeuw, op volwassen wijze en met verantwoordelijkheid en met respect voor elkaar om te gaan. Ik denk dat het de wens, of beter gezegd, de eis is van beide volkeren om te gaan naar een high quality dialoog, dit in wederzijds belang. De wereld van vandaag vraagt om diepe en doorleefde vriendschap. Zij vraagt ook een goede, dus een adequate oplossing van alle gerezen, oneenigheden of conflicten. Dit alles om te kunnen komen tot een situatie van vreedzame ontwikkeling. De geschiedenis vereist dit van onze beide naties. Wij, de Surinamers van vandaag, zullen deze opdracht krachtig, eerlijk en in volle overtuiging aanvaarden en deze in ons aller belang eveneens met volle overtuiging uitvoeren. Geachte aanwezigen, de koloniale geschiedenis heeft ons geplaatst in een gevarieerde multi-etnische
multiculturele, multireligieuze samenleving. De uitdaging om vreedzaam en in harmonie met elkaar samen te zijn en samen te leven is ons in de afgelopen 100 jaar op een grandioze en op een bijna onnavolgbare wijze gelukt. De vrede die wij altijd hebben ervaren in ons land zullen wij onder alle omstandigheden moeten behouden, beleiden, beschermen en verdedigen. Een leven in de Republiek Suriname zonder eenheid en verscheidenheid, zonder vrede en verdraagzaamheid, zonder respect voor onszelf, voor elkaar en voor onze eenheid in verscheidenheid is een zeer ernstige situatie. Men zou het kunnen vergelijken met leven met een ongeneeslijk kankergezwel in het lichaam. Wel nu, die hoge prijs moeten wij als volks van Suriname nooit en ten nimmer willen of moeten betalen. Om alamala mustam brasa makandra likibrara nangasisa. Tafasi no de wang mama wansranang. Dat ons volk sterk en veerkrachtig is en uiteindelijk toch zijn vaderlandsliefde, zijn vrede en vreedzaam karakter, zijn eenheid in harmonie, zijn liefde voor elkaar omarm, mogen blijken uit de manier waarop het de vele ondervonden problemen tot nu toe te boven is gekomen. Daarin is ook gebleken hoezeer ons volk bereid was en nu nog is om grote verantwoordelijkheden voor de ontwikkeling van ons land, verantwoordelijkheid voor zijn eigen toekomst en welzijn, verantwoordelijkheid voor de samenleving in vrede, samenleven in vrede en tolerantie te dragen. Mogen deze regering en alle toekomstige regeringen, onze huidige en toekomstige leiders, gegeven zijn ons land, ons volk, onze natie te begeleiden naar het hoogste ideaal. Dames en heren, het pad naar 45 jaar onafhankelijkheid heeft ons de nodige pijnen bezorgd. 45 jaar residentie heeft ons geleerd hoe wij daadwerkelijk effectief moeten voortgaan met het bouwen en versterken van onze samenleving in eenheid en verscheidenheid, met de ontwikkeling van onze totale samenleving en maatschappij en al haar geledingen en aspecten. Dat dit ons en onze toekomstige generatie gegeven mag zijn, dat Mama Sranang waarschijnlijk in onafhankelijkheid al haar kinderen in liefde, vrede en eenheid mag omarmen en blijvend bij zich kan houden, is mijn wens en bede. Ik feliciteer u allen nogmaals met 45 jaar residentie. Mama Sranang Sawini. Dank u wel. Dank u wel, vice-president zijn excellentie Ronnie Brunswijk. Ik stel thans aan de orde agenda punt 5. Toespraak van de president van de Coöperatieve Republiek Guyana, zijn excellentie Dr. Irfan Ali. It's truly my honor to welcome His Excellency Irfan Ali on this very important day for our nation. May I have your attention for the President of the Cooperative Republic of Guyana. Honorable Chairman of the National Assembly of the Republic of Suriname, Your Excellency, President Santokhi and First Lady,
Vice President, and members of the Ministerial Council of the Republic of Suriname, Honorable members of the National Assembly of the Republic of Suriname, Your Excellency Foreign Minister of the Federative Republic of Brazil, Your Excellency the Foreign Minister of the Netherlands, members of the international and diplomatic community, special invitees, brothers and sisters of the Republic of Suriname, ladies and gentlemen of the media, the First Lady of the Cooperative Republic of Guyana, the people of the Cooperative Republic of Guyana, the government of the Cooperative Republic of Guyana, and myself are extremely pleased to join in celebrating the 45th independence anniversary of the Republic of Suriname. We express again our appreciation for the warm welcome and excellent arrangements which have been extended to us. In saluting the government and people of Suriname at this time, I wish to commend the bonds of friendship, understanding, and cooperation that exists between my country and yours. But today, I must also herald the brotherly bond and friendship between myself and His Excellency President Santokhi. We feel at home here in Suriname. In congratulating Suriname on the 45th anniversary of the independence, allow me to salute the people of your country for fashioning a multicultural society which respects diversity. On this continent, Guyana and Suriname have been among the most coveted prizes of real estate between the 17th and 19th centuries. The Spanish, the French, the Dutch, and the British all laid claim of these lands. The struggles and sacrifices of our people, indigenous, Africans, Maroon, East Indian, Portuguese, Europeans, Chinese, and Indonesian, would eventually lay the basis for the attainment of political independence, and with it, for the legal certainty that belongs rightly to our people, that will allow not only the development of our countries and people, but will allow Guyana and Suriname to share a common historical legacy, as well as a duty to protect the national independence and safeguard our democracy and economic prosperity. Mr. Chairman, Excellencies, both Guyana and Suriname held elections this year. Both governments were elected. Democracy remains the strongest ally for development. It allows our electorate to hold their government accountable. Guyana looks forward to working with Suriname to ensure greater respect for democratic norms and values. Democracy helps to unlock the latent potential of our economies and to boost investors' confidence. Indeed, Guyana and Suriname are totally perched to benefit from accelerated growth and development, not only through the exploitation of our natural resources, but through the abundant potential that lies in agriculture, value-added tourism, and expanded trade. The attention these resources now attract should make all of us even more thankful for the achievement of political independence. Investors and entrepreneurs are now knocking at our doors, more eager than ever to do business. Mr. Chairman,
Excellencies, today I pledge the solidarity of my government with the people of Suriname and commit to working to ensure enhanced cooperation for mutual benefit. The future of our economies are intertwined. I believe we should seize this special period to strengthen our bilateral relations. We have a golden opportunity to begin to dismantle the impediments to bilateral trade, especially if there are no legal obstructions. We should take advantage of both the synergies and complementaries of our economies to deepen economic and social integration. Guyana and Suriname are also part of the Caribbean community. The 45th anniversary of the Republic of Suriname comes at a time for both states to take the lead in demonstrating the efficacy of regional integration. Together, we can meet and make a great proportion and fulfill a great proportion of the food needs within the Caribbean community. Mr. Chairman, Excellencies, as Suriname celebrates and enters into the 46th year of its independence, as Guyana prepares to celebrate its 55th year of independence next year, I believe that both of us should create a dedicated pathway that would deepen economic and social cooperation. My government is prepared to exert its energies in working with the government of Suriname on the creation of such a plan. Allow me to close by once again congratulating His Excellency, the President of the Republic of Suriname, his government, and the people of Suriname on this auspicious celebration of the Republic of Suriname's 45th independence anniversary. I pray that God would continue to bring the people of Suriname together, bring you in peace, and continue to allow prosperity, democracy to flourish in this beautiful land of yours. On behalf of the government and people of Guyana, I wish Suriname continued peace and prosperity in the years ahead. Happy Independence Anniversary. May God bless all the people and all of you here today and your families. Thank you very much. My gratitude to you, Excellency, for your speech that emphasizes the good relations between our two nations. Thank you very much. Thans krijgen we te horen een residentielied gezongen door de heer Jules Fullington, maar ook een speciaal verzoek van het team van fotografen om vanuit andere positie de mogelijkheid te krijgen om foto's te schieten. U heeft dan 1 minuut, 1,5 tot 2 minuten de tijd. We gaan nu luisteren naar de heer Jules Fullington. Mama stranang prisiri di denayu veryari dei fei van fete kerike bayu komopo na ondro yu mama Mama Stranang
Mama strana praxei Baka no frede mi mama gato awa cantan grande verstaan meki en dan you fish Laat je voor een jaar idee. 45 jaar ik heb aan. Nu kom moppo. Nu kom moppo. Onder je mama vrij. Voor de heer Jill Valentin. Veel fleur en kleur bij deze buitengewone openbare vergadering. Maar hoe kan het anders? Utapuan Bigiari. Ik stel thans aan de orde agenda punt 6. Toespraak van de president van de Republiek Suriname, Zijne Excellentie Chandrika Persad Santokhi. En onder begeleiding van onze commissie wordt onze president naar het spreekgestoelte gebracht. U heeft het woord, excellentie.
Dank u wel. Een goedemorgen. Allen toegewenst. Geachte voorzitter van de Nationale Assemblée en echtgenoten. President van de Coöperatieve Republiek of Guyana en Mrs. Ali. Vice-president van de Revolutionaire Namen, de heer Ronnie Brunswijk en echtgenoten. First Lady, mevrouw Melissa Santokis-Sinashuri. Honorable Ministers of the Cooperative Republic of Guyana, Minister Ernesto Arroyo of the Federative Republic of Brazil, Minister Stef Blok van het Koninkrijk der Nederlanden, Mr. Ridolfo Alexandre, President of the Parliament of the Territorial Collectivity of French Guyana, geachte vicevoorzitter van de Nationale Assemblée en echtgenoten, leden van de Raad van Ministers, leden van de rechterlijke macht, leden van hoge colleges van staat, leden van het Corps Diplomatiek, landgenoten, dames en heren. Meneer voorzitter, net als u en ik waren velen van ons 45 jaar geleden nog jong en onbevangen. Net als velen was ik aan de vooravond van de onafhankelijkheid nog in de spanning omtrent het verloop van de Srividentiedag. Hoe zou die dag verlopen? We waren trots, maar ook bezorgd. We hadden een woelige aanloop meegemaakt en het was dan ook een opluchting dat onze politieke leiders tot een akkoord waren gekomen in het belang van de natie. De feestelijkheden konden beginnen. Vandaag, meneer de voorzitter, 45 jaar later, zijn velen van ons niet meer jong, maar nog net zo gedreven. 45 jaar later, meneer de voorzitter, weten we beter. 45 jaar later staan we weer op een kruispunt als het gaat om de toekomst van ons land en volk. Net als u, meneer de voorzitter, net als velen van ons hier in ons midden, ben ik 45 jaar later beter toegerust voor de toekomst. 45 jaar later staan we hier, zelfverzekerd en vol vertrouwen, ready for the job. De generatie van toen staat nu zelf aan het roeren met de heilige opdracht om op dit kruispunt de juiste afslag te nemen. Om ervoor te zorgen dat we ons volk op het pad van welvaart brengen en ook op dat pad houden. Meneer voorzitter, we vieren en herdenken deze bijzondere dag in de context van veel zorg. Zorg over onze financiën, over de toekomst van onze banen, de zorg over de toekomst van onze kinderen. Dit alles in een tijd waarin we ook het coronavirus moeten bestrijden. En terwijl we als regering daar dag en nacht werken, samen met uw college, samen met vele maatschappelijke organisaties, samen met vakbonden, het bedrijfsleven en anderen, terwijl wij daaraan werken, vraag ik u te blijven focussen op de toekomst, op hoop en vertrouwen dat we het pad naar welvaart ook met succes afleggen. Meneer de voorzitter, ik zeg dat niet zomaar. Ik zeg dat omdat ik de overtuiging heb dat het ons zal lukken. Omdat ik geloof in de veerkracht van ons volk. Omdat we ondanks alle tegenwerking en politieke spelletjes die er worden gespeeld, langzamerhand zien dat er lucht, licht schijnt in het,
aan het einde van de tunnel, meneer de voorzitter. Die hoop, dat vertrouwen, meneer de voorzitter, is de boodschap die ik vandaag op 45 jaar revidentie met u deel. En via u met de natie. Meneer de voorzitter, we kiezen voor hoop en niet voor wanhoop. We kiezen voor eerlijkheid en niet voor deceptie. We kiezen voor democratie en niet voor dictatuur. We kiezen voor een toekomst en niet voor het verleden, meneer de voorzitter. Deze coalitieregering, meneer de voorzitter, kiest voor de start van een nieuw tijdperk. Een tijdperk dat gekenmerkt zal worden door goed bestuur, rechtsstatelijkheid en modernisering van de Surinaamse samenleving. Een tijdperk waar we ons als volk zullen trainen en voorbereiden voor de nieuwe inzichten, de nieuwste technologieën als het gaat om het moderniseren van ons onderwijs, de gezondheidszorg, toerisme, handel, landbouw en veeteelt. Meneer voorzitter, sommigen zeggen dat ons land 45 jaren heeft verkwist. Anderen spreken van verloren dromen. Meneer voorzitter, ik zie dat anders. Ik zie een land dat met vallen en opstaan overeind is gebleven. Een land dat zijn eigen waarde heeft gevonden. Een land dat zijn eigen plek heeft verworven in de rij der naties. Met vallen en opstaan. Met vele crises. Maar we staan er als land. En de internationale reacties na 25 mei laten zien dat we weer worden gerespecteerd. Dat we weer serieus worden genomen. Ja, het kon beter de afgelopen 45 jaar. Meneer voorzitter, er zijn zeker fouten gemaakt. En ja, in sommige opzichten hebben onze leiders gefaald. En ik herhaal dat. Ja, in sommige opzichten hebben onze leiders gefaald. Maar vandaag sta ik hier om te zeggen dat we al die ervaringen kennelijk nog nodig hadden om tot inzicht te komen, meneer de voorzitter. Die ervaring hadden we nodig om volwassen te worden. Die ervaringen hebben ons rijker gemaakt. En ze hebben ons wijzer gemaakt, meneer de voorzitter. En ik roep ons allen op om Suriname een nieuwe start te geven. Ik roep iedereen op om te kiezen voor het pad van verlichting en stabiliteit. Het pad dat ervoor zorgt dat alles wat van dit land is ook terugkomt bij het volk van dit land, meneer de voorzitter. Laat ervoor zorgen dat de generatie van nu, die nu naar ons kijkt, over 45 jaar kan zeggen: ai, de maceta kondreboom. Een Suriname dat een voorbeeld is voor andere landen. Een land dat heeft getoond dat je met goed bestuur tot hogere hoogte en grote hoogte komt, meneer de voorzitter. Meneer de voorzitter, vandaag bij de viering en herdenking van 45 jaar onafhankelijkheid staan we ook stil bij allen die zich hebben gegeven voor ons land. Vanaf de periode van slavernij en contractarbeid en met ook de militaire periode. Velen hebben bloed, zweet en tranen geofferd. Meneer voorzitter, sommigen hebben hun leven gegeven voor de natie. Laten we hun nabestaanden en families toezeggen dat die offers niet voor niets zijn geweest. Laten we hen troosten door met onze daden te laten zien dat Suriname dat mooie land wordt waar zij voor hebben gevochten. Dat het zin heeft gehad, meneer de voorzitter. Meneer de voorzitter, ik sluit af met een oproep aan u. En via u aan ons volk. Ik zei eerder al dat we na 45 jaar kiezen voor start van een nieuw tijdperk. En vandaag roep ik elke Surinamer op, waar ook ter wereld, om met die 45 jaar ervaring op zak zaken anders aan te pakken, anders te denken en anders te handelen. We hebben er een goed Surinaams woord voor.
Travasi. U moest doen travasi. Het moet anders. Het kan anders. Deze verandering, meneer de voorzitter, begint bij mij. Begint bij u. Bij elk van ons. Laat dit veranderd besef het start zijn voor het moderne Suriname. Een land waar we niet de regering centraal stellen, maar de Surinaamse mens, de Surinaamse burger. Meneer voorzitter, ik wens u en de gehele natie een gezegende dag toe ter gelegenheid van 45 jaar onafhankelijkheid van ons land. God zij met Suriname, het verheffen, ons mooi land. Was sweet residency. God bless you. Thank you. Dank u wel, zijn excellentie Chandrika Persat Santokhi. We gaan inderdaad voor een moderne Suriname. Dank u. Dames en heren, we zijn nu aan het einde gekomen van deze buitengewone openbare vergadering en zullen de president van de Coöperatieve Republiek Guyana en de Republiek Suriname in de gelegenheid stellen om de vergadering te verlaten. Ik nodig wederom de begeleidingscommissie uit om de president uitgeleide te doen. Kunnen we allemaal uit respect opstaan? U kunt wederom plaatsnemen. Dank u wel, commissie. Ik zeg de commissie dank voor haar verrichte werkzaamheden en ontbind haar. Voor ik die vergadering sluit, wens ik met u te delen dat u moet blijven zitten, omdat na deze vergadering het kabinet van de president verdere instructie aan u zult geven. Ik dank u voor uw aanwezigheid en wens u een prettige residentie toe en sluit hierbij de vergadering onder dankzegging. En hiermee zijn we dus aan het eind gekomen van deze bijzondere vergadering van de defilé en de parade straks zal kunnen volgen live via de nationale zender. Zij het met andere verslaggeving die wordt overgenomen door de collega's van ATV. Rest ons om u namens de hele crew van de SCVS alvast een sweet Residency Day toe te wensen. De hele dag door zal de uitzending van de SCVS ook aangepast worden aan deze dag. En we weten zeker dat u daarvan zal genieten. Ik bedank en ik zeg tot de volgende keer. Goeiedag.